Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een opmerkelijke zaak tussen het Adventziekenhuis en gynaecoloog Charles Edwards. Het ziekenhuis moet Edwards 2500 gulden betalen voor iedere week die hij sinds augustus dit jaar niet mocht opereren. Het is de uitkomst van een langlopende zaak. Advocate Melrose Bloem, die de gynaecoloog heeft bijgestaan, stelt dat het Advent in deze zaak onverantwoord heeft gehandeld tegenover Edwards. Minister-president Eugène Ruggenaat is momenteel in Sint Maarten. Hij is daar in verband met de grote conferentie waarbij vertegenwoordigers van meer dan 15 landen aanwezig zijn. Zij gaan onderling 40 miljoen euro verdelen die de Europese Unie ter beschikking heeft gesteld. Ruggenaat was ook aanwezig bij de groundbreaking van een groot project in Dutch Quarter. Tijdens de controle van het multidisciplinaire team aan de Jan Noorduinweg is een minimarket gesloten. Het is niet de eerste keer dat de eigenaar de deuren moest sluiten. Dit keer ging het om onhygiënische toestanden. Na afloop van het bezoek moest de eigenaar ook de rooi rond de minimarket schoonmaken, omdat geconstateerd was dat hij daar de troep in gooide. Minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina is momenteel in de Dominicaanse Republiek. Hij is daar om de banden te versterken op het gebied van bedrijvigheid. Volgens Martina moet er meer handel gaan plaatsvinden tussen de Dominicaanse Republiek en Curaçao. Daarover is eerder een memorandum of understanding ondertekend en Martina is daar nu om nadere afspraken te maken. Het zal niemand zijn ontgaan. Vanavond vindt het concert van de Flying Dutch Curaçao plaats en dat gebeurt in de buurt van Mambo Beach. De Curaçaose burgerluchtvaartautoriteit heeft een dringend verzoek gedaan om niet met drones boven dat gebied te vliegen tijdens het concert. Minister van Justitie Quincy Kirigordi gaf eerder aan dat sowieso niet met drones mag worden gevlogen boven de gevangenis dat dicht in de buurt van Mambo Beach ligt. Het was gisteren de tweede wedstrijd in de World Series. Red Sox tegen de LA Dodgers. Dat betekent Xander Bogaerts tegen Kenley Jansen. De Red Sox wonnen weer en daarmee is het 2-0 gewonnen in deze Best of 7 series. Vrijdag gaat de wedstrijd weer door en dat gebeurt dan in Los Angeles. We have to unify. De Amerikaanse president Donald Trump heeft de verzendingen veroordeeld van pakketjes met explosieven. Die zijn onder meer verstuurd naar prominente democraten zoals Barack Obama, Hillary Clinton, maar ook naar de Amerikaanse zender CNN. Volgens Amerikaanse autoriteiten is er een verband tussen de verschillende explosieven en de bom die maandag werd gevonden bij de Hongaars-Amerikaanse miljardair George Soros. Trump heeft zoals gezegd de verzendingen veroordeeld, maar leiders van de Democratische Partij en de baas van CNN betichten het Witte Huis ervan mede verantwoordelijk te zijn voor een cultuur die dergelijke gewelddadige acties inspireert. De Venezolaanse president Maduro noemt de Amerikaanse vicepresident Mike Pence knettergek. Maduro reageert ermee op uitlatingen van Pence dat Venezuela de menselijke karavaan zou financieren die momenteel in Midden-Amerika onderweg is. De menselijke karavaan is een groep vluchtelingen die vanuit Honduras door de Midden-Amerikaanse landen naar de grens tussen Mexico en Amerika willen gaan om daar asiel aan te vragen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.